Prudent smile! Hoi, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Deze keer doen we iets anders dan andere keren. Wat niet veranderd is dat dit Bianca is. En hoe heet jij ook alweer? Jan, toch? Nee, is alleen als mijn haar mooi zit. Nou, je haar zit toch best mooi? Toch? Of niet? Nee, dit Goed. is Jeroen. Hoi. Nou, hoi, ik ben Jeroen. Hi! Wat gaan we eigenlijk doen nu? Nou, we zijn nu bij het bos. Meer en bos, om precies te zijn. En we gaan kijken, want een tijdje terug zijn we hier ook al geweest. En toen zagen we hier allemaal mooie bramen hangen. En het is nu augustus, dus het zou zomaar kunnen dat die bramen intussen rijp zijn. Dus dat gaan we nu even uitchecken. Laten we het hopen. We hebben genoeg bakken bij ons. Duim, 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 duim. En die gaan we nu even tevoorschijn halen en we gaan op zoek naar bramen. Yes. Dat is niet lief. Nou, je hebt een mooie grote bak bij je, zie ik. Ja, het is dus de bedoeling dat hij helemaal vol komt. Helemaal vol, dus nou, we hopen maar dat we hier veel gaan vinden. In ieder geval heel veel hardlopen. Ja, en veel vliegjes rond Mars, dus dat is ook fijn. Ja, maar dat ga je zelf hoor. We zagen net een hondje lopen en dat was er zo een, hè? Dat was dus weet. Zag je die billen? Dat was er zo een. Oh, die willen we hebben. Die willen we hebben. Die had echt zo mee naar huis gemogen van ons. Maar hij moest met het baasje mee, dus ja. Ja, en wij moeten bramen zoeken, want die hebben we nog steeds niet gevonden. Nee, het is een beetje een discussie ook van, Jeroen zei het moet hier links, ik zeg het moet hier rechts. We moeten in ieder geval op zoek naar een rotonde met bomen. Dat weet ik nog wel. Dus, nou we hebben goed nieuws en slecht nieuws. Het goede nieuws. We hebben die... Rotonde met bomen, die hebben we gevonden. Dat is hem. Dat is hem, voor zover je rotonde kan noemen. En dan het paadje waarvan wij dachten dat die framboosjes en braampjes er waren, dat is daar zo. Hebben we ook gevonden, want daar komen we net vandaan. Niks te bekennen. Het is trouwens wel grappig, want we zeiden het net al van hopelijk gaan we deze helemaal vol krijgen. Nou ja, het is natuurlijk ironisch dat we nu niks vinden en dat we naar een nieuw adresje moeten. Maar het is ons wel ooit eens een keer gelukt, hè? Om 2 van zulke grote bakken helemaal vol te krijgen met bramen. En de laatste restjes liggen nog in de vriezer. Dat is niet waar trouwens. Nee, zijn er net uit. Die zijn er net uit, die hebben we net opgemaakt. Nee, en ja, het is gewoon een kwestie van een goed adresje vinden en dan als een gek gaan plukken. We hebben ook wel eens een keer gehad dat je echt hele mooie struiken ziet, helemaal bomvol. En je denkt van, nou, daar gaan we van de week even langs. En toen gingen we langs en toen was alles weg. Ja. Gewoon gekapt, gesnoeid, weg. Kaal, weg. Helemaal Oei. kaal. Zo zonde. Dus ja, je moet wel ja, in het voorjaar zeg maar wat vaker rondlopen. En gewoon precies op tijd zijn, net die mazzel Ja, hebben. nou even goed alle plekjes vinden en even in de gaten houden van nou deze gaan het een beetje al doen. En dan gewoon eigenlijk zorgen dat je die bakken in de auto hebt. Staat er gewoon. Pluk! Pluk! Nou, dan gaan we dat nu doen. Zei je wat? Ik zei, ja, hier hangt wel wat. Het is nog niet allemaal rijp, maar ik denk dat we wel het een en ander kunnen plukken al. Ik heb in ieder geval nu al pijn aan mijn voeten van de stekels. Ik zie daar wel te rijpen. Doe de bak maar open.
opbrengst voor vandaag. Ben jij Niet er? vol, maar Het is niet vol, maar het is toch nou ja, een grammetje of 200 zal het zijn, denk ik. jij zegt het. 150 à 200 gram. Dus nou, daar betaal je in de supermarkt toch 2,39 € voor. Dus Hebben we toch weer bespaard. hebben we toch weer even lekker bespaard. En als je zelf nou ook bramen wil gaan plukken, dan even een paar tips. Doe het niet waar wij gaan plukken. Dat is tip 1. Nou, bramen vind je vooral in een beetje duinachtig gebied. Nou, we zitten hier in Den Haag, dus dat is helemaal goed. Wat fijn is om wel een beetje stevige kleding aan te doen. Dus ik heb expres een spijkerjasje aan. En Ja. Ik heb sowieso een lange broek. Dat is wel handig. Want zelfs door een spijkerbroek voel je soms de doorns. ja, daar groeien ook veel brandnetels tussen vaak. Dus Ja. daar moet je ook wel voor oppassen. Handschoenen, dat lijkt een goed idee, maar dat is het niet helemaal. Want als je met handschoenen gaat plukken, dan voel je dus niet meer eigenlijk hoe hard of hoe zacht die braam zelf nou precies is. Dus daar kun je de braam dan ook weer mee kapot knijpen. Dus je moet gewoon een beetje voorzichtig zijn met de doorns en zonder handschoenen. En dan krijg je wel dit wel weer. Dus dat is Lekker. de volgende tip. Flesje water mee. Ik wil zeggen, ik krijg 3 druppels van je. Dat is toch genoeg? Hoe laat was het, zei je? Ik zei dat het 9 voor 9 was. Zo. IJsgat. Nou, het is 9 voor 9. We zijn net thuis. Best wel veel gedaan vandaag eigenlijk. Heel veel gedaan, maar allemaal van die dingen waarvan je denkt van ik ga daar niet met een camera tussen zitten. Want we hebben gezwommen. Ja, was op zich niet Ik kan zo die camera spannend. niet tegen. Nee, nou ja, sommige camera's wel, maar Ja, het maar was ook deze niet niet. zo spannend hoor. Dus we zijn ook nog bij een vriend thuis geweest, want die is aan het verhuizen. Dus we hebben ook nog het plafond gewit en schoongemaakt enzovoort enzovoort. Nou ja, verder heel veel. We zijn nog even naar de Boogaard geweest. Dat vergeet je ook nog helemaal te vertellen. Ja, oké, dat is daar in de buurt. Ik heb Toet Neus bij jou gedaan. Meer dan 1 keer, klopt. Maar goed, we zijn nu thuis. Eindelijk. Eindelijk, we gaan gewoon lekker tv kijken. Althans, jij gaat tv kijken. Nou, ik denk dat ik misschien ook gewoon mijn boek pak. Ik heb ook nog een boek. Oh. Ook nog een boek. En over boeken gesproken. En we moeten trouwens ook nog de zwemspullen opruimen. Trouwens, by the way. De unboxing of the book. En dat het dan een verkeerd boek blijkt te zijn. Echt hè? Daar is die. Dom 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 dom. Door. Ah, Ah. de 8e. Parts Ja. 1 en 2, dat snap ik dan niet, hè? Dan hebben ze boek 7, dat hebben ze in 2 films moeten doen, want er paste niet in 1, vonden ze. Ze wilden gewoon meer bioscoopkaartjes verkopen, denk ik. En dat doen ze met het boek. Ja, maar dit is niet zomaar gewoon een Harry Potter, hè. Er is een toneelstuk. Dat is volgens mij tegelijkertijd in première gaan. En het is ook als een soort script. En daarom is het parts 1 en 2. Omdat het een toneelstuk is. Part 1, part 2. Dat is zeg maar voor de Hadden ze pauze dat- en na de pauze. Ja, oké, maar hadden ze dat niet in 4 boeken kunnen uitsmeren dan? Waarschijnlijk dat was leuker wel, geweest, Maar want- J.K. Rowling, ja, qua boeken is zij gewoon... Ja, want anders heb je toch met Warner Brothers te maken. Hè? Die zijn juist van de commerciële dingen. Maar ik ben benieuwd. Het gaat verder waar het eigenlijk geëindigd is. 19 jaar later. Spannend! En toen was het vrijdagavond. Wat zijn we aan het doen? We zitten in de auto en we Jo. gaan naar Leidsendam. Daar is een omroep en daar heb jij volgens mij zelf ook wel eens iets te zoeken zo af en toe. Ja, heel af en toe. Heel af Nu en even toe. niet. Iets met zomerstop. Maar goed, we gaan er nu heen. En ja, dat heeft eigenlijk te maken met onze video waarin we Amerikaans snoep proberen. Die van vorige week is dat, als ik me niet vergis. En daar hebben we reacties op gekregen van Steven, of eigenlijk van zijn dochtertje vooral, van Anouk. En Anouk is eigenlijk heel erg benieuwd naar dat snoep. Nou hebben we een paar dingen stiekem zelf al op, dus we hebben een paar stand-ins meegenomen. Zou ze het merken? Dat gaan we zo meteen dus merken. En we gaan dus ook gezellig op de radio babbelen, denk ik. Zo. Oh ja? Ja, maar dat kun je Jee, wel. dan moet ik even mijn stem warm maken hoor. Even laag. Zo. Ja. Dan moet ik inderdaad even heel erg laag gaan praten. Je mag anders zo wel even Jackie van me draaien. Dat kan ik niet.
Dat kan voor mij ook niet, want ik heb geen check. Nee, daarom. Lastig. Maar we hebben wel net al afgesproken, want dat is fijn als een liedje draait, dan kun je even wat voor jezelf gaan doen als presentator. Volgende keer dat ik hier ben, neem ik een gitaar mee, dus stay tuned. Ja, dan moet je er gelijk naar opzetten, want dan hebben we tenminste bewijsmateriaal. Ja, dan gaan we het zeker ook even vloggen. Dat blijkt op het internet staan. En want jij moet snoepjes proeven, geloof ik. Hè? Ja, we hebben allemaal snoepjes meegenomen en Nou, ik begin met mijn ogen. nou Oh, we Bianca, moeten gewoon wat pakken en dan ga je het proberen. het klinkt wel als hondenbrokken. Het is net wat we doen, hè? Dat wilde ik ook. Het klinkt gewoon als hondenbrokken, Ik toch? dat onderbroken. Proef er maar een. Pak er maar eentje. Met de ogen dicht nog steeds, heel goed. Ja, heel goed. Je krijgt er een natte neus van. Nou, wat is de smaak? Ja, het smaakt een beetje naar die snoepsetting. Dingen. Dingen. Ja. Wat voor smaak moet het zijn? Denk jij? Dat gezicht ook echt, hè? Iets met kersen of zo. Met kersen of zo. Kersen of zo. Kersen of zo. Echte kersen of nepkersen? Met kersen. Nee. Ja. Dus weer zo'n chemische zeg maar, verbinding gemaakt door een snoepfabrikant. Ja, dan rotsel. Maar Dus. vind je het wel lekker? Dus? Ja. Toch wel. Dus jij zegt dit Amerikaanse snoep mag gewoon op de Nederlandse markt van jou? Ja, mag wel, maar dan zou ik hem wel gewoon 1 keer in het jaar zo'n doosje kopen. Niet meer en niet minder. Kijk, en we gaan natuurlijk niet al het snoep van onze video meenemen, hè, natuurlijk. We gaan ook gewoon random andere dingen ertussen. We hebben gewoon ook... dit is misschien wel niet zo heel erg Amerikaans. Dat zou zomaar kunnen dat je deze al kent. Volgens mij voel ik al wat het is, ja. Wat is dat dan? Wat is het? Volgens mij is het een bloksleutel. Oké, nou doe maar in je mond dan. Cola sleutel. Is die zuur? Heel erg. Ja, het is tenminste zoet en zuur. Dus het kan alle kanten op als je er een pakt. Misschien is de andere kant wat zoet. Probeer je aan de andere kant ook een stukje. Nee. Zeker weten zuur. Cola sleutels in alle smaken. Zoet en zuur. De Nou, volgende. als je Oh dit niet ja, raadt, dan weet ik my favorite. Ja, my favorite. Dat jij hem zo in één keer te pakken krijgt zonder dat je handen vastplakken, joh. ja, knap hè? Ja, toch wel. Neem maar een hapje. En? Wat smaakt het? Ja, het ene is wel een beetje meloenig, maar andere aardbei. En dat vind ik niet lekker samen. Nee? Nee. Maar je eet het wel op na toch? Toch? Ja. Ik ben er niet aan zo. En Nou, we wilden dus net vragen, Steven. Wil jij niet ook even een lekker snoepje nee, vind proberen? ik ook niet. Nee. Dat is een eerlijk antwoord. Dat is een heel eerlijk antwoord. Ja. Dit is een snoepje. Het vindt zijn oorsprong in Den Haag. Ik ben heel benieuwd wat jij er van gaat vinden. Je mag het papiertje eraf halen. Dat lijkt me wel lekkerder. Oh, oké. Ja, geef hem even door, Bianca. Hè? Ja, ik ben nu van het papiertje openmaken. Bianca is van de afdeling papiertjes ook. Kijk eens. Nou, alsjeblieft. Dat is dan net iets wat ik dan zeg maar, dat zou ik wel durven. Papiertjes openmaken? Papiertje ook maar. Dat Oké. durf je, oké. Ben jij straks aan de beurt? Ja, ik heb er nog één. Er zit een plasticje omheen. Een plastic mee. Iets met karamel. Nou, dat vind ik dan een discriminerend van het snoepje, want ik zag altijd snoepje het was. Want dan? Nou, dat heeft niks met karamel te maken. Echt nu. Nee? Nou, Steven kent hem al. Steven, wat Pannenkoeken. Pannenkoeken. kan, In kan. de Ja, kan. snoepjesvorm. Dat vind ik wel briljant dan trouwens. Je hè? zou er pannenkoeken van kunnen Ja. maken, ja. Haagse hopjes pannenkoeken. En wat is het Haagse hopje voor snoepje? Ik heb geen idee, ik heb het ooit wel eens op, maar ik zou niet weten wat er nou precies moet zijn. Nou, even dan de historie van het Haagse hopje. Oh, God, daar komt- Was dus een meneer die was ontzettend gek op koffie. En die koffie die liet hij dan wel eens te lang op het fornuis staan. Ja. En dan kookt dat droog. En dat dikt dus een beetje in, zeg maar. En daar is dit snoepje op geïnspireerd. Dus het is gewoon een koffiesnoepje. Koffie, Anouk, dus je hebt je eerste koffie opgenomen van je leven. Melk en suiker? Vind je het lekker? Ja. Ah, nou, dat is dan toch wel weer goed. Dan kan je dat koffie gaan drinken. Nou, dan wel. Hebben we er nog eentje te gaan? Min een kwartje, want het Ta, blijft ta, ta, aan je ta. kiezen plakken.
een kwartje eraf omdat het aan de knie En, zit. Hè? nou, Steven, vang jij me even op. Mag jij het plasticje even doen? Oh, dat is dat fijne spul, ja. Dat heb ik thuis ook wel eens nogal. Ja, dat is echt dat is een kutplasticje, dus dat mag Steven even doen. Ja, jij dat durft hij nog wel aan, dus ja. Dan, Maar jij kan dat in één keer, Steven. Ja, dat ben ik zo gewend thuis, weet je wel. Ik krijg ook wel eens die kleintjes bij de benzinepomp. Die zijn nog erg. Inderdaad, die zijn nog. Nou, je doet het inderdaad redelijk geoefend. vind ik. Ja, het is echt dat je zegt van... Ik ben er langer mee bezig, absoluut. Oh, deze ken ik wel. ja, je moet draaien, hè, dat papiertje. Dan zoek je een dingetje draaien. Dan Kijk, Oh, het is een kijk. techniek, joh. Dat is de truc, nooit geweten. Oh. Maar waar wij nou benieuwd naar zijn, Anouk, om even terug te komen op het snoep, sorry Steven. Dat maakt niet uit. Wat is volgens jou de winnaar van de snoepjes die jij nu hebt geproefd? Oh, dat wordt lastig. Dat is een hele moeilijk. Dat tromgeroffel. Ik denk wel die ik net moest uitspugen. Hoe heet die ook weer? Haakstopje. Ja, een haak. De Haagse hopjes. Nou, zo, nou, Nou. dat is Nou, ook moeilijk. we hebben een mooie Haagse winnaar, dat is fijn. Dat vinden we leuk. Nou, wij gaan er weer vandoor. Ja, hey, Was het gezellig? we zien elkaar wel weer als ik een keer een beetje gaat. Dat is leuk. Ja, nou ja, of ik kom gewoon in ieder geval even solo met een Ik wil gitaartje zeggen, langs. muzikale gast Ja, bij precies. deze. Dus dat Toch? sowieso. Daarom. Hilda, het was heel gezellig om je weer te zien ook. Oh. En we moeten natuurlijk even goed afsluiten, hè? Ja. Dat snap je wel. Anouk lacht net zo lekker te slapen, maar we doen gewoon nog even toet neus. Dag Anouk. Nee. Oh, nou vooruit, doe maar één keer dan. Toet. Bij Bianca ook? Ja, vooruit. Mag ik er ook eentje terug, hè? Tot. Nou doei. Doei. Heb jij een lekker komkommertje soep? Oh, dat is lekker smullen. Zo, nou hij gaat er nogal in zeg, hé. Ja, echt hè. Haal een komkommer tevoorschijn en ze is niet te houden. Nee, niet te houden dat beest. Ik heb trouwens ook die tekening afgemaakt. Tenminste, ik vind hem af. Ja, afgekleurd. Afgekleurd, inderdaad. De tekening van Anouk die we gisteren gekregen hebben. Nou, Sof is hartstikke blij met het komkommertje. En deze tekening gaat natuurlijk ook een mooi plekje krijgen hier bij ons. Anouk heeft hem gemaakt en ik heb hem ingekleurd. Hoe vind jij hem geworden? Ja, heel leuk. Dat is mooi toch? Nou, die gaan we mooi aan de koelkast hangen zoals beloofd. Bedankt voor het kijken. Dit was onze eerste echte weekvlog. Volg ons ook op Twitter, helemaal toet. En je vindt ons daar. Leuk dat je keek. Tot volgende week. Doei! Doei. Nou, dat is wel makkelijk. Wat een coole sokken heb jij aan trouwens. Ja, hè? Zijn dat zo de enige echte? De enige echte Gryffindor, hè?